Ja. Ja. Het is weer tijd voor het gesprek van de dag. Ja. En wat wordt het gesprek van de dag? Ik heb hier weer een heel menu meegenomen. Ja. 6 onderwerpen wat het gesprek van de dag zou kunnen worden. Corona op het Songfestival. De Belgische militair. En de zee in de finale van de playoffs. Pinksteren. Vaccinatie. En vakantiegeld. Och. Nou, Miguel. Ja? Krijg jij een mooie dobbelsteen van mij? Yes. Zo, in één keer gevangen. Met links ook, hè? Dus, oh. Ja, jij hebt nog wel meer dingen met links, toch? Ja. Dobbelen. Dobbelen bijvoorbeeld, inderdaad. Ik ga dobbelen. Oh, 1. Corona op het Songfestival. Ja. Ja, dat komt wel goed uit, want het is natuurlijk de dag van het Songfestival vandaag. Ja, ja, niet gelogen. Het is echt 1. Ja, nee, ik geloof. Ja. Oké, okay, nou. De dag waar we 2 jaar lang op gewacht hebben. Ja, zeker. Wat heb jij erover te vertellen? Wat heb ik daarover te vertellen? Nou, specifiek over corona op het Songfestival. Nou, ik, toen ik laatst het nieuws tot mij nam dat Duncan Lawrence corona had... Toen kreeg ik wel echt een soort van inzinking of zo. Ik denk, dit is toch wel echt ellende op ten top. Ja. Dat hij... sneu ook. Ja, laatst was er een documentaire van hem op televisie volgens mij. En toen vertelde hij ook al dat hij heel erg verdrietig was. Dat hij vorig jaar niet kon optreden en zo. Of in ieder geval dat het niet allemaal niet live kon. En nou, hij was helemaal verdrietig. En dan nu, een paar dagen voordat de grote finale is. Voordat hij zijn performance gaat doen. Waar hij mee heeft gewonnen. Of in ieder geval dat hij daar mag zingen. Heeft hij zelf corona. Ja. Zit hij thuis. En ik zag laatst ook zijn Instagram post. Het is gewoon echt heel erg zielig. Ik ben inderdaad heel sneu. Ja. Maar niet alleen voor hem. Wat ik ook wel heel sneu vond. En daar begon het eigenlijk bij. Is de delegatie van IJsland. Die niet live mocht optreden. Oh, ja, als ze corona hadden. Ja. Ja, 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 ja. En even om te beginnen. Vorig jaar zijn ze ook ingestuurd namens IJsland. Naar het Songfestival. Wat toen uiteindelijk niet doorging. Ja. En een heel catchy nummer. Hoe heet dat ook weer? Ik weet het niet meer. Hoe heet dat nummer ook weer? Ik weet het niet meer. In ieder geval. De band die heette toen anders. Want dat was Dadi Vrijer. Ja. Ik weet het nog in mijn hoofd. Ik heb toen geoefend op die naam. En nu staat er ineens een heel moeilijk woord. Nu staat er Dali en Gangnam Magnet. Oh. Dat is veel langer. Gangnam-staal, maar dan IJslands. Oh ja, Think About Things. Oh. Why won't you think about things? Dat vond ik zo'n lekker nummer. En nu hebben ze wel een soort geleidnummer. En de gimmick is hetzelfde. Maar het is toch een minder catchy nummer deze keer. Ja. Dat vind ik jammer. Ja. Maar in ieder geval... Ze hebben dus een soort van backup tape. Dat hebben alle artiesten. Een soort van opname van repetitie, zeg maar. Die starten ze in en dan lijkt het alsof het live is. Hoewel, ze hebben een paar shots dat je de zaal ziet. En dan is de zaal dus leeg. Dat is jammer. Ik vind het zo sneu, want het is zo'n leuke groep. En ja, ik weet niet, je gunt het ze gewoon. Ja. En die mogen dus ook niet op het podium staan. Nee, maar het is ook gewoon zo jammer. Want dan zou het dit jaar, is het dan in Nederland. En dat is voor ons natuurlijk heel erg mooi. En dat is fijn. En dan krijgt het in één keer eens zo'n klote jaar. Ja. Dat is gewoon zo. En allemaal maatregelen. En niet eens iedereen mag naar binnen. Als je zwakker gezondheid hebt, dan mag je gewoon niet naar binnen. Dan kon je kaartje verkopen. Want dat werd ook later pas bekendgemaakt. Die kaartjes zijn pokkenduur. Ja. Dus het is het gewoon allemaal net niet. Ja, het is tof. Maar net niet eigenlijk, wat ik nou zeg. Ja. En dan hoorde ik van de week ook iemand, een hoge heer van het Songfestival, ook zeggen van ja, zo zie je maar weer. Het coronavirus kijkt niet naar de persoon. En daarom, ja, precies, Duncan Lawrence moet het dan krijgen. Ja, ja. Jammer. Ja. Ik weet ook niet hoe het dan vanavond wordt laten zien. Want hij gaat wel iets doen. Ze hebben er wel iets van gemaakt. Nou, ik weet het wel. Want hij zou oorspronkelijk ook de puntentelling doen. Ja. En daarin wordt hij vervangen, volgens mij, door Romy Montero, dacht ik. Echt? Ja. En waarom precies eigenlijk? Nou ja, omdat hij corona heeft. Ja, maar waarom Romy Montero? Geen idee. Dat is ook best wel een rare keuze dan. Ja. Ja. Onthoud het trouwens, is een vraag in de Game Changer straks. Oké. Ja. Voorsprong. Oh. Voorsprong op niemand. Je mag hem alleen doen zo meteen. Nee, dat is en zijn optreden, dat was opgenomen volgens mij. Dus dat optreden is wel te zien van hem, alleen hij mag het niet live doen. Ja. Dat is ook wel sneu. Ja, het is gewoon allemaal net niet nu. Het is allemaal net niet. Ja. En daar blijft het ook bij. Laten we er een strik om binden. En dan ben ik heel benieuwd naar welk nummer je hebt bedacht voor het vergeten. Of nee, voor verzoek op maat. Mag ik dit even met je delen? Ja, is ook goed. Ja. Delen jullie hem ook even? Duimpje omhoog en zo. Familie, vrienden, iedereen.